Ik dacht, ballet, dus ik op internet, een arabesque penché, een glissade, een pas de bourrée. Ja, jongelui, hier, maar nog veel meer, dat heb ik net gezien. Fantastisch. Albert, je bent nog niet klaar, want dankjewel voor deze mooie toespraak. Maar natuurlijk moet jij de school openen. En dat kan alleen maar als jij een rol neemt in deze balletvoorstelling. Door al deze mooie dansertjes op een elegante manier bij de deur weg te halen. Zullen wij deze school voor jullie openen? Daar gaan we. Ja, kom maar mee. Kom maar mee. Geef me nou. Kom maar. Oh, ja, daar gaan we. Daar gaan we. Ja, daar komt hij. Kijk uit, dames. Kijk uit.